de afgelopen tijd veelvuldig in het nieuws geweest, Hans Vrielink. Ik zag jij net samen het kantoortje uitkomen met Nol. Volgens mij heb je iets te melden. Ja, ik heb een heel goed gesprek gehad met Nol. Ik heb ook met anderen ook gesprekken gehad, met andere omroepen. Dus ik mocht eigenlijk kiezen. Dat is natuurlijk een heel luxe die je krijgt. Maar Kom voor de beste. Precies. Maar door de reacties in Den Bosch en omstreken. Ja, iedereen die praat gewoon over 73. Daar maken ze de mooie programma's naar. Als dat zo is, dan wil ik alleen maar bij die club horen. Dat is jullie club. Ja, de club is natuurlijk niet onbekend, want jouw vrouw Karin loopt natuurlijk al een tijdje bij ons. Dus heel veel mensen zullen het zeker op social media al wel geroepen hebben. Hans gaat gewoon naar TV73. Dat is niet automatisch. Nee, totaal niet. Het is totaal een eigen keuze geweest. Omdat ik ook mocht kiezen natuurlijk. Dus Karin werkte. Ik wist wel dat de onderlinge samenwerking met jullie, dat gewoon goed loopt. En dat is wel een punt wat ik meeneem in mijn beslissing. Ja. Nog even terug naar het nieuws. Jij bent weg bij Bosch. Kan je nog even in het kort vertellen waarom? Waarom? Ik denk dat het niet de zaak is. Ik denk dat het al allemaal gezegd is. Ik denk dat we naar voren moeten kijken. Ik wil nog wel iets zeggen eigenlijk. En dat is wel, ik heb vele complimenten gehad. En het mooiste compliment is eigenlijk dat ik heb gekregen is dat... Omdat het programma natuurlijk populair is, dat iedereen in één keer bedenkt van hé, die naam heb ik bezonnen. Dus ze willen allemaal bijhoren, die willen allemaal dat op hun konto zetten. Nou, dat is het mooiste compliment wat je kan krijgen. Dus ik heb het in 2003 al bedacht, toen zijn de jingles al ingesproken. Dat is jouw programma, het Artiestencafé. Toen al op radio en nu op tv. En je wil niet weten, honderden reacties, allemaal positief. Dus waardering in Den Bosch heb ik. Het programma heb je een jaar lang echt elke week gemaakt. 52 afleveringen op eentje na. Die is niet uitgezonden. Nee. Dat is met koor. Helaas. Jammer. We hebben wel op YouTube gezet. Dus mensen kunnen wel via YouTube, het Artiestencafé, Facebook, kunnen ze het programma nazien. Maar 51 zijn er wel uitgezonden. En zoals ze dus gemaakt zijn, gaan we in ieder geval neerzetten. Maar we gaan een stapje hoger. Ja? We gaan de formule gaan aanpassen. Het wordt alleen maar beter. Oh, nieuwe aanvulling op TV73. Hans Vrielink. Ja, dat is toch wel de naam die altijd in één zucht met Bosch Jan genoemd werd. Ja, dat klopt. Karin die kwam. Hè, en dat werd dan ook al een bepaald zuchtje genoemd met. Wat ik mooi vond. En ik ben natuurlijk ook over aangesproken. Komt zeker naar jou. Nou, dat wist ik echt niet. Ik heb het ook in de krant moeten lezen. En ik vond het echt knap van Karin dat ze dat werken bij ons en het privégedeelte heel goed gescheiden wist te houden. Wat wel is geweest, en ik ben natuurlijk wel een aantal keer gaan kijken in de locatie in Bokhoven. Die uiteraard ook hetzelfde blijft, want daar gaan we het muziekprogramma verder exporteren en uitbreiden. Daar ben je bij geweest, wezen kijken en toen had ik wel heel veel respect, want de manier waarop ze het opnamen, tegen de budgetten, hoe ze dat deden. Geen budget. En ik was ook jaloers. Op een gegeven moment zei het ook tegen Hans. Ik zeg, god, heb jij veel publiek? Je bent een talkshow, kar, zat er een man of drie en een paardenkop. Ja. En toen zag ik echt dat heel veel publiek zat. En toen dacht ik wel van, ja, weet je, dit is wel iets moois. En omdat ik natuurlijk ook om nostalgie geef, hè, de bands en toch een stukje terug naar vroeger. Ja, dacht ik van, nou, ik hoop dat hij een goede keuze maakt. Ik zeg, al die andere omroepen zijn vus te ver rijden, Hans. Ze vus te veel benzinegeld. Uiteindelijk zijn we net uit de vergadering gekomen. We gaan flink aan de slag. Je zit op de nieuwe locatie hier bij ons, TV73. Twee grote studio's hier gebouwd aan het zijn we aan het bouwen. In Rosmalen. In Rosmalen. Het Vugse omroepje is niet meer. Het is nu een volwaardige Bosse omroep. En daar zijn we heel erg trots op. En Hans, hoe is het nou om, want je bent nou een paar weken in principe opgestapt. Mis je televisie maken? Tuurlijk mis ik dat. Ik mis ook radio natuurlijk. Dus, maar we zijn al druk bezig met de voorbereiding. Je wil niet weten waar we mee bezig zijn. En het is wel mooi dat ook het zakelijk leven nu reageert op het Artiestencafé. Dus ik krijg van alle kanten de medewerking. Nou ja, die geef ik graag door naar de TV73. Dus... Het staat een uitdaging en met al die mensen die mij lief hebben, gaan we er een heel mooie uitzending van maken. De moeilijke discussie op gang geholpen, had je dat verwacht?
Niet zo, maar goed, ik heb 28 jaar gezeten daar bij Bosstion natuurlijk. Dus ik was gewoon het gezicht van Den Bosch. Van wat Bosstion betreft. En ja, dan krijg je opmerkingen natuurlijk. Je wil niet weten, dat zal de Holk wel hebben, denk ik. Als ik de supermarkt binnenloop, dan word ik om de vijf minuten word ik aangesproken. Van, wat heb jij nu allemaal in je kar zitten? He? Is dat allemaal voor het artiestcafé? Ik zeg, kom ook een keer kijken. He? Ik heb allemaal wijn bij. Dus, nee, zo kan hij als het publiek. Nou, snap ik het. Ja, het was eigenlijk die kar voor. Is het artiestencafé. Het is het café. Het is gewoon de Vrieling zijn eigen café. Ja, geweldig. Ja. Nou, ik denk dat namens Norm, ook namens mij, welkom bij TV73, Hans. Ja, ik heb geen fles champagne helaas geregeld, maar dat maken we nog wel goed. Ja, je hebt ons in principe overvallen. Maar ik wil nog eventjes verder op het duren. We krijgen natuurlijk een hele drukke tijd met Mirakel Spektakel. Dat is 1 oktober tot 10, 11 oktober. Oeteldonk 11 keer 11 plus 11. Daar hebben we het heel druk mee. In die periode gaan we ook het muziekprogramma weer opnemen. En dan gaan we kijken wat de beste optie is om het te gaan uitzenden. Dat zit natuurlijk ook met de verkiezingen daartussen nog. 11-11 zit er nog tussen. Maar de veranderingen, daar ben ik zo blij mee. Er komt een band, jongen, daar ben ik heel mijn leven al waanzinnig fan van. Nou, echt. Joe. Welke band is dat? Het mag ik nog niet zeggen, maar het zijn niet alleen lokale bands. We gaan natuurlijk regionaal. We zijn een regionale omroep. Dus betekent ook dat we landelijke bands gaan krijgen. En ja, daar kijk ik alleen maar naar uit. Ja. Ik heb al heel wat namen op mijn lijstje staan die al willen komen. Dus, maar misschien kunnen ze bij deze dat ook wel opgeven. Heb je een mailadres waar mensen... Ja, Hans@tv73. Precies. Nou, oké. Nou, bij deze. Hans@tv73.tv. Ja, bij deze. Dus kijken. Nog een laatste nieuwtje. Want Hans zegt, ja, ik ben natuurlijk ook radioman in hart en nieren. Ik weet niet of we dat al gecommuniceerd hebben na onze vakantie. Maar we gaan... Je hebt het in de markt toevallig één keer geroepen. Oh, één keer. Oké. Okay. Nou, we gaan dus ook Radio 73 doen. We krijgen een eigen radiozender. Dus er komt erbij. Dus dat is heel leuk. Ja. Is het bureautje van zo ingericht nog? Ja, dus de sofa staat erin en de masseuse die komt elke dag. En daarna dat wordt helemaal goed. Ja. Tegenover elkaar in zitten of apart? Nee, apart. Houdt die twee uit elkaar. Nee, die zien elkaar s'avonds al genoeg. Ja. Dus het wordt Hans Vrielenkop TV 73 en Hans Vrielenkop Radio 73. En wanneer kunnen we de eerste aflevering van het Artiestencafé bij TV73 verwachten? Ja, dat moeten wij bekijken, want we hebben heel druk natuurlijk. Hè. Politiek komt eraan, Mirakel is verwacht ergens eind oktober. Ja. Dankjewel, Hans. Oké, graag gedaan, Remco.